Ja, welkom bij de tweede aflevering van mijn nieuwe wagen, de Scania 660S. Hier staat hij dan hoor, het plaatje. Ik ben er zo blij mee. We staan bij het CDW. Het CDW worden een aantal dingen opgebouwd, zoals bijvoorbeeld de schotel, maar dan wordt die ook goedgekeurd. ADR, LZV, noem het dan maar op, dat die laatste handelingen die niet standaard zijn aan de wagen, die worden hier gedaan. Maar daar gaan we zo meteen hoor. We gaan de allereerste meters maken met de vrachtwagen op de openbare weg. Maar de eerste meters, dat is heel uniek. Ik mocht hem ook voor de eerste keer starten en de allereerste meters heb ik al in de fabriek gemaakt na het proces. En daar gaan jullie nu even naar kijken. Ongekend. Tot bijna een beetje emotioneel. Ik zit nu in mijn eigen wagen. Kijk, dit dashboard. En dit. Ik ga hem nu starten. En kijk, zoals jullie hier ook kunnen zien, hij heeft nog gewoon niet eens 1 meter gereden. Dus ik mag nu ook de eerste meters zelf rijden. Elektrische handrem. Ben ik eigenlijk niet zo fan van, maar omdat Scania handrem zo perfect werkt eigenlijk, dacht ik ga het gewoon proberen. Want ik ben eigenlijk wel van de pneumatische handmatige handrem. Eerste meters jongens. Goed. Ja. De echte allereerste meters hè. Gewoon niet bij de dealer ophalen, nee. Gewoon in de garage op het moment dat hij op zijn wielen wordt gezet, meteen rijden. Hoe dik is dat? Ja, jullie zagen het net in de fabriek, super dik natuurlijk en heel uniek wat ik al aangaf. Want er is geen chauffeur die zijn eigen wagen voor de eerste keer start. Kijk eens even. Ik heb de sleutels in ontvangst genomen van de verkoper Lars Niels. Die heeft mij super geholpen met die trekker. Dus nu zit het wel heel dicht bij zelf rijden de weg op. Maar jullie zien natuurlijk, er zit geen kentekenplaat op. Waarom niet? We willen hem natuurlijk zo snel mogelijk meenemen om klaar te maken voor Truckstar. Om er nog wat toeters en bellen op te maken. Daarom hebben we hem nu zonder kenteken. Daar wachten we op. We krijgen nu groene kentekenplaten van de Scania mee. Zodat we hem nu alvast mee kunnen nemen. Dus ja. Lekker hoor, ik heb de sleutels, we gaan lekker instappen en dan gaan we naar buiten rijden en dan kan ik eindelijk toeren. En dan zien jullie mij zo nog over de dijk. Nu nog een klein toetertje. Nou, daar zit ik dan hoor. De eerste kilometers in mijn eigen wagen. Alles zit nog in het plastic zoals jullie kunnen zien. Dat laat ik voorlopig ook zo zitten, want we gaan hem straks meteen naar de opbouwen brengen. Daarom zit het er nog in dat zo min mogelijk dingen beschadigen. Ook alle folietjes nog op het scherm. Maar ja, je wordt natuurlijk niet zomaar eigen rijder. En daar zit nog heel veel aan vast. Je moet natuurlijk je ondernemingspapieren halen. Ook wel bekend als het niveau. En dat is je eurovergunning. En die heb ik uiteindelijk gehaald bij BVA, Beroepsvervoeracademie. Daar kan je dus trainingen doen om die cursus te halen. Dus je doet echt trainingen om die cursus te halen. Het is 6 keer een examen bij het CBR. En dan moet je denken aan personeel, financieel management, wegvervoer 1, 2. En dan zo zijn er 6 modules. En als je die modules dan hebt, dan heb je je vergunning, je ondernemingspapieren. En daarmee kan je uiteindelijk weer je niveau aanvragen, waarvoor je dan een transportbedrijf kan beginnen. En dat heb ik dus daar gehaald. Super tof, hele aardige mensen. En ze stomen je ook echt klaar voor het examen om het te kunnen halen. Nou ja, als je dat dan hebt, dan kan je in principe een vrachtwagen bestellen. Want zonder een niveau kan je ook geen vrachtwagen bestellen. In ieder geval een nieuwe. Als je gebruikte koopt, dan kan je zo een gebruikte auto kopen. Dus wij gaan nu naar Hippolytushoef, Joost Multiservice. En die gaat dus de aankomende dagen de wagen helemaal spik en span opbouwen. De elektra helemaal doen. En ja, eigenlijk is voor mij dan nog maar één ding. En dat is lekker genieten van die auto. Mooi nog een stukje toeren. Alles uitzoeken, want zoals je kan zien, het hele dashboard is nieuw. Is allemaal digitaal. Heel nieuw scherm hier ook.
Dat is allemaal nog nieuw voor mij, dus dat ga ik allemaal lekker uitzoeken. En ja, wat ik al zei, lekker genieten van die auto. Het is echt een dikke machine. Daar zijn we dan in Hippolytushoef. Jullie zagen me achteruit rijden bij Joost Multiservice. Joost, jij gaat er wat moois van maken, of niet? Jazeker. Dat is wel de bedoeling. Mooi kar maken. Ja. Joost is super met het aanleggen van de bedrading, alles weg te werken. Dus zoals de onderlipper opbouwen, gewoon het opbouwen van de vrachtwagen. Als Joost is geweest, is het net alsof je uit de fabriek komt. Maar dan het van Joost. Dat is echt waar. Ja, jij lacht omdat je een beetje bescheiden bent, maar het is echt perfect. Die spullen hebben we bij Go & Style vandaan, uit Lopik. Die heb ik eerder al opgehaald. En de spullen die er nu opkomen, dat gaan jullie sowieso zien, maar ik zal alvast wat verklappen. Dat is een zonneklep, lichtbak, verstralers, toplampen erop, onderlip. Nou, het is genoeg. En dat hebben we allemaal al laten spuiten. Bij de spuiterij van Simoloos heb ik natuurlijk goed contact mee. Dus dat was de makkelijkste weg om het nu te laten spuiten voor Truckstar. Want daarvoor zijn we alles aan het klaarmaken zo snel mogelijk. En dan komt er wel een dikke machine uit, hoor. We zijn een paar dagen verder, we zijn weer terug bij Joost Multiservice. We staan binnen. Ik heb de booskijkers en de hoekschildjes alvast. We zijn alvast begonnen met voorbereiden om de hoekschildjes vast te maken. Nou, de booskijkers is niet heel spannend. Dat is gewoon dubbelzijdig tape en eventueel met een beetje kit. Kunnen zo op de koplampen. Ja, zoals je kan zien is er al een heleboel gebeurd. We zijn een paar dagen verder, maar Joost heeft niet stilgezeten. Zoals nu ook weer. Hij zit wel, maar hij zit niet stil. Hij is de talmuus aan het aansluiten. De verlichtingstekkers voor de talmuus zelf onder de auto, die liggen er al. Net zoals de booskijker of de dubbelbranders. Op het dak natuurlijk al heel veel gebeurd. We gaan zo meteen ook nog naar de torpedo's kijken. Die zitten op het dak. Die moeten we nog even een beetje fine-tunen hoe we ze gaan plaatsen. Maar de lichtbak die zit er al in met oranje en witte verlichting. Hetzelfde als de verstralers, ronde verstralers van Strands. Nou, dat gaan we dus even doen. Joost is druk bezig. Wij gaan de hoekschildjes erop zetten. Kunnen we mooi een beetje rommelen en kan ik zelf ook helpen. Want dat is natuurlijk wel het leukste aan je eigen wagen. Nou, dat is erop mooi, hoor. Joost die is ondertussen de andere kant alweer Pietje precies aan het afmeten. Hij zegt, ga jij maar gaatjes boren? Maar dat is wel spannend. In een nieuwe auto even gaatje boren. Ik hoop dat het dit kruisje was. Oh. Zo door mijn luchtpijp heen. Nee, het is goed gegaan. Volgende. Ja. Hoppa. Super, de booskijkers zitten er nu op, hoekschildjes zijn volgeboord, dus die kunnen er ook zo meteen op, maar om dit meteen even te laten zien. Het is vaak zo dat als je bijvoorbeeld je onderlipper een keer onder vandaan moet halen en je doet dit niet met een stekkertje, dan moet je altijd je bekabeling doorknippen en dan vervolgens weer opnieuw aansluiten. Joost maakt het zo, die zet overal meteen een stekkertje op. Dus moest die onderlipper een keer onder vandaan of opnieuw gespoten. Het kan ook dat je hem een keer raakt. Dan is het zo makkelijk even klik-klak en dat is hetzelfde hier. Hier komen de dubbelbranders natuurlijk in te zitten. Mocht nou je grill een keer eruit moeten voor te spuiten of iets anders, heeft Joost hier ook een stekkertje gemaakt. Meteen zo doorgelust aan deze kant. Nu lijkt het of er hier wat spanning op zit, maar de grill zit natuurlijk altijd gewoon dicht. Dus moest hij er een keer af moeten, dan kan de stekkertje zo los. En dan is het allemaal veel makkelijker in plaats van te knippen, knippie te doen en dan weer opnieuw aan elkaar te maken. Perfect. Dit is dus allemaal klaar. Deze moet Joost zo nog even afmeten. De talus die worden nu aangesloten. Talmu. Daglampen. Top, ik heb de grill van de Scania opengemaakt. Joost heeft alles al perfect volgeboord. En de dubbelbranders die zitten er ook in. Kijk, 2 kleuren. Super dik. Dus nu mag ik deze erin zetten. Daarom heb ik de grill opengemaakt om hem meteen open te zetten om ze vast te draaien. Ik heb mijn schroefjes al gekregen. Wat leuk hè, om nog even zelf te helpen ook. Al is het een klusje voor niks natuurlijk. Want dit zijn echt de makkelijke klusjes. Het is wel leuk om even te helpen.
Het recht. In verband met bepaalde keuringen zijn de kentekens nog niet binnen, dus we hebben even een tijdelijke oplossing. Skitteronplaatjes, dan zie je niet dat hele popnagel gebeuren meer. Dus die er eventjes voor de show en voor de time being erin doen. Skitterenboy. Ik sta hier naast Tim Toussaint. Dat is het bedrijfsnaam. Dat staat ook op je bus, overal staat dat, op je shirtje. Dus dat is je bedrijf. Jij bent plakker, maar jij plakt dus van alles. En je gaat ook meteen ook de vrachtwagen beplakken, maar wat heb je nu bij je? Vind je het spannend? Ja, ik vind het best wel spannend, ja. Want dat design heb ik natuurlijk wel vooraf gezien, maar ik vind het heel tof om het in het groot te zien. Wow. Weet wat? Ja, die is wel heel dik, man. Mooi, Heel hè? het lijkt wel gespoten. Het is echt helemaal beplakt. Ja, zo goed kunnen wij dat rappen. Heel dik. Ja, dik hoor. Echt heel dik. Het lijkt serieus wel gespoten. Bizar, hè? Gruwelijk. We gaan hem er zo meteen bovenin hangen. Nou, de zonneklep die is natuurlijk, of de lichtbak, die heb ik met 2 kleuren. Dus dan is het streepje of oranje in het rood-wit-blauw, of het is helemaal wit. Dus dat is wel bruut om te zien natuurlijk. Ik ben erg benieuwd hoe die op die auto staat. Ik heb het natuurlijk alleen nog maar zo gezien met zo'n open lichtbak. Dan zit je toch naar een gapend gat te kijken. En nu wordt de voorkant echt af. Oké, nu gaan we voor de eerste keer de verlichting aanzetten. Zet maar de gewone verlichting van de deur. Dat die eerst aan staat. Ja, dus dan branden de toplampjes en dan in wit. Ah, het is dik hè? Dik hè? Mooi, hè? Heel dik, of niet? Heel vet hoor. En dan gaan we naar oranje. Kijken hoe die dan uitvalt. Ook heel dik. Ja, dat is echt mooi. Ook serieus heel bruut. Daar staat hij dan, hè. Wat een plaatje. Ik ben er super blij mee, maar het is nog lang niet klaar. Voor nu vind ik het prima. Ik ben goed te herkennen aan de lichtbak en aan de extra toeters en bellen. Over toeters gesproken, die zitten er nog niet op. Ik krijg de nieuwste van Go Style. Die zijn nu onderweg met het vliegtuig deze kant op, dus die komen er zo snel mogelijk op. Want dit is natuurlijk en geen gezicht en geen gehoor. Ik ga er echt nog veel meer aan doen. Er komt nog een boelbar op, een open pijp, de achterkant wordt dicht. Ik ga de achterverlichting nog aanpakken. Er komt nog meer verlichting op de voorkant, maar voor nu is het even mooi. Dan gaan we nu eerst de rest opbouwen, want er komt ook nog een PTO op, want er zit nog een heel groot gat in de zijkant. Ga ik allemaal meenemen, ga ik allemaal laten zien. En ik ga jullie zoveel mogelijk sowieso meenemen hoe ik die truc op ga bouwen en wat mijn eerste ritje gaat worden. Dus voor nu wil ik jullie hartstikke bedanken voor het kijken. Ik hoop dat jullie het mooi vonden. Het is natuurlijk anders dan normaal gesproken dat ik met een Kniepie Kuipers on Tour meega met iemand. Of dat ik zelf aan het rijden ben. Maar nu wil ik gewoon laten zien hoe het allemaal in zijn werk gaat om een vrachtwagen op te bouwen. Maar ook hoe je eigen rijder bent geworden. Dat heb ik allemaal uitgelegd. Heb je daar vragen over, stel ze vooral. En dan rest mij nog één ding. Om de mannen die mij geholpen hebben, de bedrijven, Go Style, Joost Multiservice en Tim Toussaint onwijs te bedanken dat ze dit voor me neergezet hebben.